Dit is onze Passio F Fresh Brew koffieautomaat. Om lang plezier te houden van je automaat is het belangrijk om deze goed te onderhouden. In deze video laat ik je de stappen zien van het wekelijks onderhoud. Als eerste open je de deur van de automaat met de sleutel. Begin met het schoonmaken van de onderdelen. Open als eerste de klep van de automaat om de containers eruit te halen. Draai de uitloopjes omhoog. En haal als eerste de middelste container eruit. Verwijder vervolgens de uitloopjes van de containers. Daarna verwijder je het mixersysteem. Dit doe je door de groene ring tegen de aanslag te draaien. Maak het slangetje los en haal de mixerkom eruit. Nu neem je de stoflader uit. Die kun je recht uitpakken. Spoel het sponsje schoon met warm water en vervang deze eventueel voor een nieuwe. De overige losse onderdelen spoel je ook af met warm water en maak je goed droog. Maak met een vochtige doek de binnenzijde van de automaat schoon. Nu plaats je in omgekeerde volgorde alle schone onderdelen terug. Als eerste zet je de stoflader en de mixerkom op zijn plek. Vervolgens draai je de groene ring tegen de aanslag. Let op de nokjes in de uitsparing. Nu kun je het slangetje terugplaatsen. Plaats de uitloopjes terug op de containers en zet ze terug in de automaat. Begin met de buitenste containers en eindig met de middelste. Draai vervolgens de uitloopjes weer naar beneden. Zorg dat de uitloop van de koffie recht boven de opening van de brewer komt. Na het reinigen van het mixersysteem reinig je de brewer. Om dit te doen verwijder je als eerste de afvalbak. Deze gooi je leeg, net als het waterbakje. Deze onderdelen spoel je af met warm water. Daarna kun je de brewer verwijderen. Verwijder hiervoor als eerste het slangetje van de brewer. Vervolgens druk je de groene hendel omhoog en trek je de brewer naar je toe. Ook deze spoel je af met warm water, net als het uitloopje. Als je dat hebt gedaan, plaats je de onderdelen in omgekeerde volgorde terug. Plaats eerst de brewer terug en druk deze stevig aan. Vervolgens plaats je het slangetje terug. Plaats hierna de afvalbak terug. Hierbij is het belangrijk dat de waterbaksensor goed in het waterbakje terechtkomt. Voordat je de deur sluit, leg je alvast een reinigingstablet bovenin de brewer. Nu sluit je de klep en de deur van de automaat en draai hem op slot. Vervolgens pak je een spoelbak van minimaal 1 liter, plaats deze onder het uitgiftepunt. Druk op de toets wekelijkse reiniging. Druk nu op de toets om het reinigen te starten. Na het reinigen van de brewer gooi je het spoelwater weg. Ga verder met het schoonmaken van de losse onderdelen aan de buitenzijde van de automaat. Haal de bekertreef, dan het rooster en als laatste de lekbak uit de automaat. Spoel deze schoon met warm water en maak ze goed droog. Als je dat hebt gedaan, open je de deur van de automaat en haal je de afvalbak eruit. De afvalbak gooi je leeg, net als het bakje voor het spoelwater. Als je dat hebt gedaan, kun je de afvalbak terugplaatsen in de automaat. Let daarbij op dat de waterbaksensor in het waterbakje komt. Nu sluit je de deur van de koffieautomaat en kun je de losse onderdelen aan de buitenkant terugplaatsen. Als eerste plaats je de lekbak terug. Vervolgens het rooster en als laatste de bekertreef. Verlaat daarna het service menu en maak de buitenzijde van de automaat schoon met een vochtige doek. De automaat is weer klaar voor gebruik en jij kunt weer genieten van een heerlijke kop koffie.